Yes, het is weer vrijdag 7:30, tijd voor een nieuwe aflevering van Goed Peter Bier. En je hebt misschien gemerkt, het lekkere weer is er weer. En waar wij als Nederlander dan heel goed in zijn, is om het terras op te gaan. Dan verbouwen we eerst even het hele terras, herorganiseren we, gaan lang uit erop zitten, liggen in die stoel, kop in de zon en stellen ons dan een wit biertje. En daar gaan we het vandaag over hebben. We gaan wit bieren testen. We gaan naar de bar. Kom je mee? Ja, in deze witbierenwedstrijd gaan we dus 3 witbieren testen. Nou, een wit bier, wat is dat nou? Dat is vaak gewoon een bier dat met wat tarwe is gemaakt en daarbij normaal gerstemout. En er wordt vaak nog wat toegevoegd, bijvoorbeeld koriander, sinaasappelschil. Dat zijn vaak dingen die we vaak terugzien. De eerste waarmee we gaan beginnen, dat is een Belgisch wit van Affligem. Vrij bekend flesje, ongeveer dezelfde stijl als een blond bier en de triple. Alleen dat hele mooie lichtblauwe eromheen geeft het dan een iets uniekere uitstraling. Hij is 4,8% vol. Nou, ik ben benieuwd. Leuk flesje. We gaan direct proeven. Ja, je ziet direct die mooie lichte kleur. Dat is natuurlijk niet zo gek voor een wit bier. Heel licht troebel. Ik zie toch wel een zeer aanwezige koolzuur. Ik ruik het direct, hij ruikt behoorlijk fruitig. Zelfs als ik nog niet met mijn neus er bovenop zit. Ja, ik ruik iets zoetigs. Proost. Ja, heel aangenaam, heel dorslessend. Dit is een prima witbier. Ik proef ook een beetje in een soort van... ik heb het idee iets van sinaasappel te proeven, maar... Ja, lang niet gek. Fijne start, absoluut. Gaan we door met bier nummer 2. En daarvoor blijven we in België. En dan gaan we naar Wallonië. Dat is namelijk een Blanche de Namur. Deze is iets minder nog qua alcohol als de Belgisch wit. Ga ik eigenlijk nog niet zeggen in de gaten. Je zou normaal altijd zeggen, je gaat altijd van licht naar zwaar proeven. Nou ja goed, we maken even een uitzondering. Leuk flesje. Het is ja, heel simpel, heel eenvoudig, maar er is natuurlijk ook heel weinig mis mee. Dit bier is al meerdere malen uitgeroepen tot beste witbier ter wereld. Jeetje, dat zijn wel verwachtingen die je dan schept, hè? Proost! Oh, ik ruik iets veel minder... het is een veel minder nadrukkelijke geur dan bij die Affligem. Hij is ook iets minder qua koolzuur. Qua kleur, laten we ze even naast elkaar houden. Lijken ze wel heel veel op elkaar. Je ziet dat die Blanche de Namur net wat meer troebel is. Maar voor de rest qua kleur, ja, lijkt het toch wel veel op elkaar hoor. Wij gaan proeven. Proost! Oh, heel apart. Ik proef zelfs een beetje iets zuurigs. Ik weet niet of dit... hij is toch wel nog gewoon... nee, ik dacht al, hij is over datum. Nee, absoluut niet. Hij is hartstikke vers. Misschien even wennen hoor. Ik geef nog even een tweede slokje. Ja, hij is een stuk zuurder voor mijn gevoel dan wat ik normaal gewend ben bij een witbier. Misschien toch iets van citrus wat ik terugproef. Heel apart, heel apart. Ik dacht eigenlijk al die witbier nou, ongeveer wel een beetje hetzelfde, maar nee, deze is wel heel apart. We gaan door met nummer 3. En dat is ook het enige Nederlandse bier dat we gaan testen vandaag. Dat is namelijk een Gulpener Korenwolf. Deze wordt met verschillende granen wordt die gebrouwen, met 4 granen. Dus ja, dat kennen we ook een beetje nog van Triple Kami. Er worden dan ook verschillende soorten granen gebruikt, naast dus de traditionele tarwe en gerst.
Volgens mij zit hier nog haver bij. Mag ik even spieken? Ingrediënten. Rogge, spelt en hop. Nou, ik zat er wel lekker naast, maar boeien. Ik ben wel benieuwd in vergelijking met die andere twee hoe deze het gaat doen. Ik zie direct dat schuimige dat wij ook konden van die triple carmelite. Totaal ander biersoort. Maar wat ik wel merk is dat deze qua kleur een heel stuk geler is. Zie je? Een heel stuk geler dan bijvoorbeeld weer die Blanche de Namur. Maar voor de rest zie ik eigenlijk heel weinig koolzuur op die korenwolf. De korenwolf van Brouwerij Gulpener. Hey, ja, ik ruik toch ook weer die romige, iets wat romige geur. Heel aangenaam. Proost. Ja, een beetje wat romige smaak. Ik zei het net al. Dat rook ik al een beetje. Ja, dat is absoluut niet verkeerd. Lekker. Ik heb 3 goede witbieren geproefd. Maar ik denk dat ik er wel uit ben. Ik zie je zo bij de prijsuitreiking. Ja, welkom terug bij de prijsuitreiking. Ik heb 3 witbieren geproefd en dit is wat mij betreft de uitslag. Op de derde plek, ik vond het zurige toch wel wat vreemd. Vooral als ik meer neig naar een wat dorslessend karakter, vond ik de Blanche de Namur de minste van de 3 van vandaag. Geen slecht bier, absoluut niet. Maar de derde plek voor Blanche de Namur. Dan vond ik de romigheid van de Gulpener heel erg lekker, van de korenwolf. Maar ik ga hem op plek nummer 2 zetten. Want wat mij betreft, de winnaar van vandaag, van de witbierenwedstrijd, is de Affligem, de Belgisch wit. Hij is heerlijk doordrinkbaar. Er zit een beetje dat sinaasappelsmaakje zit er nog in, sinaasappelschil. Dat was wat mij betreft gewoon heerlijk. Ideaal voor een zomerse dag of voor een mooie lentedag. Dus daarmee zullen jullie het moeten doen. Ik hoop dat jullie het weer leuk vonden. Laat in de comments even achter wat jullie ervan vonden. Abonneer je even op het kanaal, ben ik heel blij mee. En ik zou heel graag volgende week vrijdag 7:30 een fijn weekend. Tot ziens, doei!